Goedemorgen. Vandaag de tweede dag van, tweede trainingsdag van de trainingsweek. Vandaag proberen het iets rustiger aan te doen. In de zin van niet de allepop die ik niet meer verschrikkelijk zal noemen. Hooguit uitdagend. Best grootspraak. Viel best wel tegen en viel best wel mee. Alop gisteren is me goed bevallen. Vanochtend hoefde ik niet mijn bed uit te rollen en kruipend naar de deur zoals ik verwacht had. Maar ik kan nu alweer in een leuk tempo lopen. En vandaag proberen we een lekkere duurtraining te doen. Ik heb van het hotel een aantal routes uitgeprint gekregen. Die ik vandaag eens lekker ga lopen. Op dichtbij.nl zal ik deze ook bij de video plaatsen. Lekker weer. Beetje regen vanochtend. Inmiddels is dat opgehouden, godzijdank. Daar hou ik niet zo van. Maar ja, soms is het niet anders. Nu dus wel. Dus lekker hier langs de rivier lopen. En een paar hoogtemeters maken. En vlak weer terug naar het hotel. En dan rondje 2. En misschien zelfs wel rondje 3, maar dat zien we wel. Lekker wandelen dus vandaag. En morgen voor de laatste keer voor het evenement. De Alpop. Ik meld me later vandaag nog eventjes. Wat ik dacht dat een lichte wandeling zou zijn, blijkt vies stijl en natuurlijk onverhard te zijn. Kijk, daar kom ik vandaan. En dan hou ik de camera recht. En daar moet ik naartoe. Over dit soort wegen. Dus Frank is een beetje moe. En dat terwijl ik nog geen 2 kilometer onderweg ben. Goed, trainen zou je kring. Ik ga weer verder. En dan stiekem gewoon weer even genieten van de koeien. Echte bergkoeien. Linkerpoten zijn langer dan de rechter volgens mij. Met pijl, zodat je ze makkelijk kan vinden. Krekeltjes op de achtergrond. Ja, het leven is mooi in Frankrijk. Zo. Hier lopen we alle mond weer in. Ik heb zo'n 8,5 kilometer gelopen. Inclusief een paar stukjes verkeerd lopen. Omdat de bewegwijzering omver gereden was. Het ligt nooit aan mij, dat weet je. Gelukkig op tijd achtergekomen. Niet naar 130 kilometer pas. Zoals vorige keer. Maar ja, dat is met lopen ook wat moeilijker. Nu het laatste stukje op weg naar het hotel. Dan ga ik lekker lunchen. En dan voor vanmiddag nog een lekker toertje maken. Ik zie jullie straks weer. Zo, nou, de wandeling van daarnet die kwam toch iets langer uit dan 8,5 kilometer. Alles bij elkaar een dikke 10 kilometer. 2,5 uur. Oh, niet slecht. Nu onderweg voor de tweede wandeling van vandaag. Om een beetje toch de duur van Alpe d'Huez te simuleren. En dan waarschijnlijk straks teruglopen van het hotel naar het chalet. En ik denk dat alles bij elkaar dan toch behoorlijk intensief is. En dan morgen nog een keer de Alpe zelf. Het weer is inmiddels aan het opknappen. Net kwam stiekem even het zonnetje door. Dus daarmee kunnen we
Dus ik moest me gelijk insmeren. Niet te mee kunnen. Lekker insmeren dus. En ja, ik heb er zin in. Ik ben het zeilenstuk van net even een beetje vergeten. Dus, maar hier schijnt ook een redelijk pittig stukje in te zitten. Dus we zien het wel. Ik zie jullie later. Hallo. Zojuist. Pretty cool. Ik verraste een vos. Die voor mijn huis opstond. En de bosje invluchtte. Ja, dat zijn dan toch weer de voordelen van wandelen. Dat is toch wel erg gaaf zo. Inmiddels al van redelijk de hoogte hier gegaan. Het klimmen valt me altijd behoorlijk zwaar. De temperatuur is ook wat hoger. Dus neerzweten. Gelukkig heb ik bijgetraind in La Douche Montagne. Dus er zit weer genoeg water in de camelback. Of limonade moet ik zeggen. Dus. Goed. Ik zie jullie straks verder. Ja, aan de andere kant. Even kijken of het onderpad hier wel verder gaat. Oh ja. Hier de hoek om. Tot straks. Jezus, wat een beklimming. Goh, sorry als ik iemand dan even voor de borst houd, maar... Hier ben ik langs omhoog geweest. Even om een idee te geven, die paal staat recht. Ik zal hem nu recht met de bodem houden. Zo stijl loopt dat dus. Allemond, daar kom ik vandaan. 4,6 kilometer. Nou, ik weet niet of dat klopt. Hij zegt nog 3,5 kilometer naar Allemond terug. Dus we zien het wel. Deze jongen is een beetje heel erg moe. Maar gewoon verder lopen. Doen alsof er niks aan de hand is. Ik zie jullie straks weer. Zo, dan zijn we bij het steile weggetje achter het hotel, zoals het op de routebeschrijvingen staat. Nou ja, daar kan ik naar beneden. Kennelijk kan ik daar ook omhoog. Om straks langs het Stuwmeer richting het chalet te lopen. Anyway, ik ben er bijna. Ik weet nog niet hoeveel kilometers ik heb gelopen, maar dat kun je niet zo wel horen. Hey, ik spreek je. Hoi. Goed, we zijn weer terug in het chalet. Ben je min of meer verwond als hier. Ja, toch wel een paar kleine probleempjes. Onzin, dit ding hier is een blaar. En dat ding hier is mijn blaar. Moest ik jullie echt mijn voeten laten zien? Nou ja, kennelijk wel. Maar alles voor het goede doel. Dus wil je me nog sponsoren, dan verzacht dat mijn blaren enorm. Om te sponsoren kun je gaan naar frank.sbpad6.nl en dan druk je op steun mij en dan kom je vanzelf op een pagina waar je nou, op allerlei manieren geld kunt geven per beklimming of per of gewoon in één keer vooraf. Dat laatste vind ik natuurlijk het prettigst, maar per beklimming kan me ook enorm stimuleren. Dus laat maar weten wat je doet en dan geven mij zeker een bedankje. Tot kijk.